Ja, Roelof, dat heeft wel wat losmaken, hè? Ik vind het zit wel heel dicht op elkaar, hè? Ja, vind je dat is imponerend. Heb ik wat loslakken? Ja, dat is vriend weekend Ja. heeft zijn van Robin van Persie wordt de nieuwe haartrainer bij Heerenveen. Zeer goed zoekend bracht. Zeker. Ja. De oren thuis, gelijk het AD, Ja. Studio Voetbal hier te roer, de Boetelonske parsen. Wacht even, 8 seconden. Dan ja. gaan we altijd de gasten even kennen. Oeh, Want ja, het is een cold-opener. En oors jek je de meest gedaan natuurlijk. Daar zit het En aan, waar man. zit er rond tafel? Dat is Ando Faber en een waardig vervanger van Geert van Thun, Willem Woordpiek de Vries. Oh, als dat maar goed komt. Ja, Ik weet het trouwens, niet, is er nog bij de IKEA West in jou? Nee, dat kom ik net. Nee? Nee. Het Nije Kampenstadion. Is die naar je IKEA lief? Het stadion of IKEA? Beide? Oké, nou, on tafel. Heerenveen kan het dus echt zonder Osama Sarawi en is nou de 2-0 overwinning op Heracles Almelo nog altijd in de race voor de play-offs Europees voetbal. En Cambuur Siljoen beziekje om weer eens te winnen van een belofteploeg. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Let's make tonight the weekend. I don't wanna wait. Het is Tjay Nunnely, die zet de ploeg van Kees van Wonderen binnen 9 minuten op vastsprong. Het is een lange bal van achteruit. En wat gaat die verdediger daar vreselijk de fout in. Sven Sonnenberg. Swimming in the deep blue got me thinking. En let me maar eerlijk wezen, het leidt aan beide kanten vol slaan. Hier op een echt wier. En uithellen met de linker. En dan is het een prima redding van de doelman. Nou, eindelijk gebeurt er weer even wat spectaculairs. Ja, hij stiet nog maar correct in het veld. Mohamed Sanko. Hij scoort echt, maar het doelpunt wordt... de VAR moet er even tussen komen. Tonight the weekend. I don't wanna wait. I don't wanna Heerenveen verdubbelt de marge uit. De vierde corner in de tweede helft. De facet komt van Tom Haaien. En dan is het eindstation Pelle van Amersfoort. Hij verdubbelt de marge. Zet Heerenveen op 0-2 in Heracles Almelo. En dit wordt dus de vierde uitoefening van dit seizoen. I just don't wanna wait. Ja, en de heren, ze zitten er klaar voor. Daar is hij Willem Woordpiek de Vries, Roelof de Vries en natuurlijk ook Andor Faber. Mooi dat je hem er binnen, jongens. Willem, hartelijk welkom. Dank u wel, dank u wel. Nou al waardig vervanger van Geert van Thun. Dacht ik wel net. Ja, toch? Ja, die had zijn reisje op de Rijn, dacht ik net. Zij is het. Dan had iedereen zocht die Geert vervangen kon en dan komt uit bij Willem. Ja, Als er een lieke hut luidje kan om zijn eigen grappen, krijgt ze als Geert van Thun, dan is dat Willem. sterker, dat lachje van Geert nou ooit. Echt? Ja. Want dat heeft want ook goed, zit ja. al jarenlang bij de radio. Ja, ik krijg wat jonger als Geert, maar we willen eigenlijk een generatiegenoot van. We zitten natuurlijk jarenlang met je beiden bij de sport natuurlijk. Dus we gaan pro met elkaar werken. Ja. En we pro op een paard was met PM kanaal 4, jongens. Zo is het. Omroep En historie. op deze tafel hingen we wel wat verlet van wat enige senioriteit. Ja, en dan kom je natuurlijk al gauw bij Willem uit. Willem, dit is de eerste keer hier aan tafel. Doe Ja. eerst hoe het hier werkt. Ja, ik ga er ook naar met de hoen uit en dan ga ik de sportcast er meest leven voor. Dus Ja. ik weet weer een beetje de procedures. Soort voetbal, soort betellen voetbal, En slap, anekdotes. Ja. En zo nou en dan Rolf is neer, Jan. beetje zwammen. Dat is het. Ja, Geen Harkema's boys. ja, heel pro Oh, was boys. Ja. Maar Er is goed. geen club is de boys. En de sportverslag jouw West, hè? Ja. Jarenlang. Vanaf 92 gewoon 2000 zo'n. Kijk eens. Ja, pro-wedstrijd mee maken. Zeker. Nou, dan komen we aan ze zeker hoe te praten. Nou, laten we gewoon Sjen, Willem, hoe het bevalt van beide kanten. Hè? Toch? Dan kunnen we ouderin altijd wel zeggen van, geef het terug, ja of nee. Het is in principe eenmalig, maar wie weet. Ja, nou Maar goed. het wel om in de eigen grapjes laatje, maar net de hut om die van Arjen de Boer. Nou, ik zal op 10 grapjes letten. Ah, dank je. Zo is het. Maar goed, we kennen dus eigen publiek trouwens ook vreetje wat ze vinden van Willem. Het is nog een beetje... Dat is een beetje dat- Ja, human to human. Ja, human, we winnen human to van het human. directe contact. Roelof, vriendelijke Grut Nijs, maar Robin van Persie, dat is lastig goed in, hè, denk ik. Dat wie... Qua Nijzo heen. ja, denk ik. Nee, kijk net hoe heen. Nee, wie piek op het goede moment. Correct as, Jay Nunnally. Zo. Die piekt echt op het goede moment. Die piekte heel even. Heel even. En hij had geen piekmissioen bij. Een kwart Jay. piekje van Een Jay. heel kwart piekje. Ja. Ja, maar hij iets in Beppe tas zijn. Hè. Hij zei van, ik scoor een doelpuntje in Heracles Almelo. En dat doet hij dan ook. Het sympathiek van Jay. Zeker. Net als mij Zo die ik verneem. zei hij dat elke week. Jay Guevara. Zullen we dat wezen? Ja, ik heb geen idee. Wie nog maar zijn tweede doelpunt. Heerenveen wint wel voor de vierde keer dit seizoen. Ik zie het nooit trouwens. Gert-Jan Verbeek. Het Ja. wie ook een beetje de Gert-Jan Verbeek derby natuurlijk. Hè. Heracles Ja. Almelo in Heerenveen. Maar goed, ik zeg deze oefening eigenlijk net onkomen. Dat wel?
Jawel, want ik vind Heracles helemaal net een goede ploeg. Ja, maar zonder Osama Saroui, Ja. Mai Hussein Ali. Nou, ja. Herakles wie ek wel redelijk in farm. Nou ja, dat wel. Dus het is net zo dat ik zeg, dit is een appeltje-eitje. Maar ik vind... Ze wonnen met 4-0 van AZ. Ik vind ploegen als Vitesse en Volendam, die zak je er wel echt door ondergrens. Daar gaat ploegen als Heracles en PEC Zwolle echt baat bij, geluk bij zelfs. Want dat vind ik eigenlijk 2 hele minder ploegen. Dat vind ik helemaal net goed. En die presteren wel boven verwachting goed, vind ik eigenlijk. Maar ik vind dat Jereveen gewoon bij Heracles winnen mat. En dat gaan ze dingen. Ja. En terecht. En die hier eigenlijk volle meer die zitten. En die voel Jereveen nog steeds... Ik kan eigenlijk heel min. Ik vond dat is helemaal een goed voetbal. Nee, wie wel grappig trouwens, want Wouter Bouwman, ik heb een roddel. Dat is mooi eigenlijk net meer. Hè. We hebben praten bij de koffieautomaat, dat is mooi net meer. Dat is Maar- kost. Dat is krost. Maar uw collega's van Oren omroepen, dat waren misschien nog wel. Wouter Bouwman, dat is de presentator van ESPN. En helemaal op het begin van het seizoen wie hij bij een wedstrijd van Heracles. En doe hij een interview met Jetro Willems. En Jetro Willems, die komt uit Rotterdam. Heeft natuurlijk bij PSV voetballen en bij grote clubs in Engeland en in Duitsland. Ik bij Frankfurt. En toen hij in het interview met Jetro Willems hier wat lullige dingen zijn over Almelo. Er is helemaal niks. Er is maar één supermerk en misschien nog een bennenborkerij. En dat is het dan wel. Maar ja, dat wat oppikt, toch de regionale media, daar bij Tubantia. En toen moest je dat weer uitlezen. En toen had ESPN zijn we Helly Dijk gewoon het hele seizoen van Heracles al. En juster maakte hij dus eindelijk weer zien rentree op het veld van Heracles Almelo. Mocht hij daarom net naar Heracles, Wouter Bouwman net? Zeker, Oh, ja. zo. Leuk verhaal? Nou, Nee? vind Oké, net zo bijzonder. dan gaan we naar de stellingen. Ik had wel Andor, wat beter verwacht. komt-ie. Ik verwacht Sjoen een koninklijke ontvangst bij Jong Ajax. 100%, ja. Ja, Roelof, Denzel Hall komt dit seizoen net meer in actie van Heerenveen. Ja. Willem, op nota vind ik dat ik er eigenlijk wel lekker in zit. Ja, ik ben goed op ik ben wel in vorm. Goed zo, Ik heb een flow, Arjen. Roelof, ik hoop dat Levi Smans naar Heerenveen daar komt. Ja. Ja, oké. Andor, Lars Lamboy wordt deze week presenteren bij Cambuur. Ja. Ik een ja. En de les is van Willem. Bonne Bekkema is beter dan Speller van Amersfoort. Absoluut, 100%. Oké, nou, Geen twijfel over mogelijk, dames en heren. maar eerst even uitlezen. Waar is Bonne Bekkema? Mag ik dat nog uitlezen? Ja, dat was toch nog even uitlezen. Bonne Bergema, Ron Ruft, voetballer natuurlijk van de Harkemasse Boys. Oh. Ja, hij is nog altijd actief bij de club. Matje, snelheid, op de sprint en dan knal de bal erin. Klaar. Hij hier alles wat een echte spits nodig heeft. Ik vond wel de Ja. perfecte spits. De perfecte spits. En dus beter dan Speller van Amersfoort. Ik zeg standbeeld verbonnen. Standbeeld van Ja, Bonne. absoluut. Trouwens, voordat ik het vergeet, want dan is natuurlijk nou een echte gast. Dan krijg je dit cadeautje. Dat is ook zeggen, want ik zit je nou in een Sajarm tierig bakje te loeren. Maar ja, mooi, dank je Hier, wel. Maatje Magaliek. Maak je hier voor het broek of net? Jazeker. Gooi de koffie de marine. Ja, is een warm echte nest, hè? koffiemak. Ik vind het wel opvallend, Roelof. Hoeveel romte Arjen deze uitsturing al biedt op een breedte sport. Zit je een minuut door een verhaal op Bonne Bekkema? Ik bedoel, het ging zo keer. Nou, ik doe Harkemasse Boys. Breedte sport, Ben je er wel jongens. op voor u gang? Ken uw klassiekers, hè? Zo is het. Ik Mooi. vind ik, Dank u wel, jongens. alsjeblieft, proost. Proost. Wat is trouwens de mooiste wedstrijd waar ze ooit verslag van die heeft? 3 mei 1990. De clash tussen de Harkemasse Boys en ONS Snit. Nog meer breedte sport. Hey Willem, dit is wel gebeurt eens. hier allemaal? Dit gaat over het betellen voetbal, hè? Het ging om het kampioenschap van de eerste klasse. En ze konden beide kampioen worden. 3, 4, 5.000 man op het bosk. 3-2, dames en heren, uitslag. Klaar, bam. En toen ging Harkemasse Boys weer naar de hoofdklasse daar. Ja. Ik denk dan neemt Hakemasse Boys Quick Boys. Daar Ja. is alles wat mij Ah, dat ben ik al in verhaal noemen, dat weer negatief. Snapt? Knallerij, landelijke media. En de rel. vraag wie de mooiste wedstrijd? Harkemasse Boys, ONS, Njontje Sonjordig. 3 mei? 3-2, 3 mei. Alexander Kuik, grote man. Wat is voor jou de mooiste wedstrijd ooit? De mooiste wedstrijd ooit. Van Jereveen of Cambuur dan, hè? Poeh, dat vind ik wel heel erg lastig. Ik vind van het oude seizoen, zit ik toch te denken aan Cambuur NEC. Dat vond ik gewoon qua beleving. En maar die vuurspuwende vrouw, nou goed, we hebben er vaker nog gehoord. Dat vond ik wel echt een Ga die hechte vooral punt. in een mathematie nou? Oh ja, die zwaar uiteindelijk ook weer voor een hechte punt. Ja. Oh. En dat kan niet meer toe voetballen al hier. dat vuurwerk. Nee, maar echt de allermooiste Zo'n breedte wedstrijd. sport. Echt, ja, dan kom ik. Ja, mijn allermooiste sportevenement, het allermooiste sportmoment, dat wie natuurlijk de Oversterrentocht. Ja, oké. Ja. Dat wie voor mij Maar dat toch, pop is. Herakles, Welke hier Heerenveen ook bij? misschien of zo. Heracles, Heerenveen? Heerenveen, Herakles wil ik dan. Jochen 0, zei iets. Oh, nee, ja, nee, dat wie ik wat. Want kijk, daarvoor spelen Heerenveen Europees voetbal daar in Zweden. Helsingborg. Helsingborg, daar heb ik West. En wij moesten een reportage maken. Nou, prima. Heerenveen had er een dramatische uitslag deel zet. Dus ben dus uitskekelen. En dan kom je dus weer waarom. Dat wie op Toonsje. Dan komt het op Vreeds. Komt het weer waarom. Met het vleentuig of met de boot. Ik weet het niet meer hoe we daar gingen. Ja, met het vleentuig. De hele dag monteren. En toen wie ik dat weekend wie ik weer de vrij. Goed collega Koos Wieling. Die hier naar Heerenveen en Heracles. En dan wie ik helemaal in het rouwen om. Ik dacht, ik wil wel even kleren mooi met het Heerenveen.
Scoort hij Alves daar zo'n keer? Gossie mijne. Daar wie ik wel even goed ziek van. Dat meen ik serieus. Ja, dat vond ik heel vervelend. En Jim, jongens, de leukste wedstrijd, mooiste wedstrijd? Ja, Ooit? we hier nou Roende Tonsje, wie de supportersjongen in Jensum, we gaan over de bekerfinale. Wie Michael Dinsdag, Michel Breuer, Henk Herten te gast. Eigenlijk mag je die natuurlijk uitpikken, maar dat vind ik een beetje cliché. Dan ging ik van Jereveen en Lefje Sofia. Dat vond ik wel... Oh ja, dat weet ik nog. Toen heb ik nog op het fieldsteam bij Fernando Derveld. Oh ja. Maar toen wie het nog onhinkelijk van die oren uitslag. Ja. Dat is meer van... Olympique Marseille het in Rapid Boekarest. En het bijzondere wie dat Jereveen, wie ik hier woon, 2-1. Lefje Sofia scoorde de 1-0 en die hong nog een hakenkruis op de reling. Ja, net dat de wedstrijd zou mooi maken, maar... Dan moest het wel even het vermelden worden. Nou, die bizar natuurlijk. We zien al die bizarre dingen op die jong. Jereveen woont 2-1 terug een doelpunt van Hansen. Hoe heet die weer? André Hansen. André Hansen, ja. En die wedstrijd wie daar in Marseille nog bezig. En Boekarest mocht net winnen. En die scoorden in de 94ste minuut of zo. Maar een afstandsschot haast vanuit de middenlijn. Maar die bal van de Wuis. Toen fluitte de scheidsrechter aan. En toen plofte hij nog in de goal. Dus die lui juichen. Maar de scheidsrechter die eraf fluit. telde En net. dan ging Jereveen vol winterje. En Rapid Boekarest net. Ja, wij staan, want die wedstrijd van Jereveen wie al volle jij er kleren. En toen mochten we nog op het veld komen. Ik stier daar live voor de radio met Fernando Derveld te praten in een interview. En dan één keer jij dan dat het hoe het daar aandoen is. Ja. Ja, en het weer natuurlijk één groot feest. Ja, wie wel een mooi moment. En die mooiste wedstrijd? Ja, Willem zit je voor de senioriteit. Ik ben natuurlijk wat het groentje van Ja. deze podcast. Nou, misschien de wedstrijd PSV Cambuur, maar de mooie kanaal van de water. Of de B-junioren misschien. Nee, dan ging ik nog voor de Frieske derby van het seizoenlijn in het Abelense stadion. De treien. Maar Joost van Aken. Met Joost van Aken, met Mitchell Paulussen. Paulussen. Dat weer echt een weergeloze wedstrijd. Ja, nee, dat klopt. Hey jongens, Jereveen kent het dus echt zonder Osama Saroui. Wat toch de juist toen de opstelling zegt, geen Saroui, maar wel Che Nunnally en hoe zijn Ali. Hoe zijn Ali? Nou, hoe zijn Ali vind ik dan in verhouding met Shane Nunnally nog een topper eigenlijk zijn. Zo. Zo, nou ja, dit zijn wel teksten, ja. Hier schrikken we allemaal van. Die zijn we even stil van. Willem, ja? Was even voorbij komen? Mag je even uitlezen? Nou, ik vind Shane Nunnally echt Dat heb je net voor het blok een beetje domme voetballer. Hij is wel snel. Hij had ik nog wel een beetje een passeerbeweging. Maar vervolgens is het elke keer die stap die hij maakt. En hij is zo onlogisch. Ik vind het echt... En ik snap ik net dat hij dan elke keer wervaart. Zo aan Walemark had nog wel wat. En die maat van 4 komen. Dus die groeit nog wel een beetje. Maar Nunnally zit... Het zal toch haast niet weer geen echt, groei. hey. Nee, dat, Die dat- Walemark nee, er eens dat weet ik omkomt. wel Het niet. seizoen is al rond en hij is nog ja, fit. daar ben ik helemaal niet eens. Maar daarom hier misschien ik wel eens een keer... Kies dan maar eens een keer voor die bellen Joop Witteveen. Flikker die er maar eens voor. Waarom net? Maar ja, dat gebeurt maar net. En, Ja. Ja. Maar ze doen nog echt mooi voor de play-offs. Kun je wel zeggen dat Sparta de grootste concurrent is? ja, Ja? dat is wel voor jou punten. Sparta had wel een ietsje gunstiger schema. En de allerlaatste wedstrijd van het seizoen is Sparta-Jereveen. Het zou natuurlijk wel leuk zijn als die nog ergens om gaat. Ja. Maar Fortuna zit er ik nog vlak achter. Hè? Elm- Maar ik is het denk- Sparta, maar nooit Volendam, hè? En Jereveentje in PSV. Volendam kennen niet zoveel van, dus dat wint Sparta. is Volendam-Sparta leuk, hè? Dan komen ze op zo'n punten. Jereveen verliest van PSV. Zo'n punten. Ja, precies, ja. Dan wordt het wel heel lastig. Dan wordt het wel lastig. Ja, dus ik zou de gewaagde uitspraak dan willen. Ja, dat het zoek zou ik. kennen dat Jereveen een play-off Zou stellen. ik net kennen. Maar het zou ik net kennen. Hey Willem, wat vies nou eigenlijk van alle namen die sto jest van wat er eventueel misschien wel alle jaar trainer worden kunnen bij Jereveen? Rick Kruijs, Robin van Persie en Maurice Stijn. Ja, ik ben persoonlijk heel erg voor Alex Pastoor. Dat vind ik Waarom? uitstraling, visie op voetbal. Best wat het punt is nou laten we daarvoor maar beginnen. Robin van Persie, een mooie scoop trouwens van Boekermantje Roelof. Mooi verhaal. Maar Dankjewel, wist je wat het is? Ik denk dat Jereveen de komende jaren nog wel problemen had bij de begrutting. Het budget dat ze heeft in de middenmoordbloemen hingen. En een uitzitter naar beneden is net onrealistisch zo nou en dan. En dan had je een crisiscoach nodig. En ik vind net dat Robin van Persie al ervaren genoeg is om dat op te vangen. Nou, hij is net ervaren. Hij heeft alleen maar wat jeugd in. Daarom. En dat is wat perspectief voor de komende jaren van Jereveen, denk ik. En Sanon had een uitzitter naar boven. Dus dat had het Maar als je een uitzitter naar boven hebt, dan wil je zonde. Sekste misschien. Ja, maar we als een regen per wedstrijd is win, lekker. En dan is iedereen wel erachter. En dan krijg je wat goede pers en het publiek gaat erachter staan. Maar dan krijg je in zijn seizoen, zeker als ze kwetsbaar best als Jereveen. Als ze dat net verbeteren, en dat verwacht ik persoonlijk net zo bon. Krijg je ook eens een keer, dat hebben we van dit seizoen ook al een paar keer gezien. Het is, nou, als ze nog 2 keer verliezen, is het echt een probleem. Ja. Dan komt dat in de buurt. En ik ben geen coach, maar ik heb één ding geleerd. Dat is een apart onderdeel van het coachvak, is zijn degradatie vechten. En dan, of die street, die lijn die komt in de buurt. En ik weet net dat Robin van Persie ervaren genoeg is, juist net denk ik, om dat te managen. Bij een middenmoordclub. Ik zie
Goeie analyse. Goeie analyse? Toen een keer wel thuis blijven. Ja? Nou, dat Die- scheelt, die- want die is er de komende 28 weken net. Nee, Dus, dat die is scheelt. zo lang op vakantie. Ik heb trouwens nog wel een vreselijk... Ja, ik heb misschien wel eens vaker verteld. Echt een scheidverhaal. Robin van Persie. Ja, hoe Robin ja, van dat verhaal Persie. ken ik. Oh, ja. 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 Nee, ik vind het een fantastische sportman trouwens. Hè. Ja. Dus, dat klinkt wat negatief naar Van Persie, maar ik denk dat hij voor zijn carrière en voor de club nadenken maakt dat dit wel een goede stap is. Maar Ja. je know toch. En nou Ja. nog even die Nou ja. anekdote over Robin Nou ja, van dat wie Persie. op het sportgala en dat wie ik, hè, dat was aan het eind in december is dat een sportgala en dan ben wij dan ook vaak uitnodigen hier dol in de tijd van Epke Zonderland, Sven Kramer, Susanne Schulting, nou ja, hoe heet die, Shenky Knecht, die waren echt heel vaak genomineerd. Dus wij daar altijd echt daarin. Hè. En op een gegeven moment wie er een cameraman en die moest even naar de wc, die moest naar het huisje. En daar komen toch de meest verschrikkelijke loeren uit in zijn hok. Echt net normaal. Dus die cameraman, die collega van ons, die werd ook een beetje nieuwsgierig. Die denkt, ja, waar, daarin je zoveel beroemde sporters op. Waar is deze man? Waar Zoals is ze die? komen. Nou ja, 3 keer raden. Robin van Persie. Neem gewoon dat mocht die trainer van Jereveen worden, dat je hem eerst de vraag Derek ook je. Dat denk ik wel, ja. Ja. Hey Robin. Heb jij Maar daar Robin een van Persie probleem wordt dan mee? trainer van Heerenveen en die denkt van, ik moet me toch een beetje inlezen in het verdiepje. En dan shot hij dus, of luistert hij de podcast. Nou, natuurlijk een pikje met waarom. En dan dus krijg je straks het eerste interview van Arjen de Boer. En dan krijg je... maar Heel veel jongens- van die anekdotes van daar ken ik natuurlijk al. En die vertelt je, dit wie wel iets ontmoet waarvan ik dacht, dit is zo dat ik hier dus van, was dit nou wel vertellen hier? Nou ja, ach. Nee, het is niet over. Waarom net? Waarom niet zullen we net vertellen? Nee, het is niet over de grens heen of zo, maar Dat Mag is ik het wel trouwens- gauw, hè? Ja, mag ik trouwens mijn bewondering en waardering uitspreken voor Kees van Wonderen? natuurlijk. Nou, ik vind, die wordt de hele week geconfronteerd met de naam Robin van Persie. En het is natuurlijk heel apart dat Kees van Wonderen, die na dit seizoen voortgaat, zijn oordeel jammert over een trainer die het beneemd wordt, misschien wel door Jereveen. En Van Wonderen die doet dat keurig zoals hij is, Ja. de gentleman. Hij gaat erop in, hij houdt zijn mening, hij houdt de quotes die de journalisten hebben willen. En ik denk, ja, hier stik denk ik in, flikker lekker op. Ik moet na dit seizoen voort en dan maak ik nog hoe mijn opvolger. jongens, Dat doe ik net. wij Maar krijgen er gewoon nog spiet van. Dat Heerenveen Kees van Wonderen net trok is. Nee, maar net alleen de hoezo krijg je er speed van? Omdat het een gentleman is, krijgen we er daarom speed van. Een trainer wordt toch net beoordeeld op het feit dat hij gentleman is. Een trainer wordt toch beoordeeld op het Klopt. feit dat hij een ploeg naar het maximale voetballen lid. het is een totaalplaatsje. Nou, het is wel op de tablaatje, ja. Ja, maar goed, dit we toch even hoe die trainers hebben. Want dan hebben we dus Maurice Stijn, Rick Kruijs en Robin van Persie. Nee, ja, ook, ja. Ik reageer alvast even. Maar Stijn, nee, dat we net. Nee, want dat zijn drie verschillende profielschetsen, liek het mij. Je hebt Maurice Stijn, is een zeer ervaren, in elk geval in de Eredivisie trainer. Dan heb je Rick Kruijs, die hem vooral bewezen heeft in de KKD, nou bij VVV Venlo en assistent West het bij Utrecht. En dan hebben we nog een jongen die het helemaal onder ons zit, maar vooral een hele goede voetballer wie. Dat strookt eigenlijk net bij elkaar, die drie profielschetsen. Hoe komen ze daar dan bij? Om wat willekeurig hoerhaast. Dus Ja. van waar je er beschikbaar en waar gaan we praten inderdaad. Gert-Jan Verbeek helpt jou trouwens ook behoorlijk uit in de landelijke media. En hij, de mogelijke kandidaat, maar overigens. En ik ben bij mij en meer. Het is, wat wil je nou eigenlijk weer zo bij die club? Ja, Er maar ik spreekt vind net dat... iets uit van, nou, die kan wel weer op qua visie en qua voetbal eerlijk zijn. Maar het zei niks over de keus. Het zei alleen nog wat over waar ze praten. Dat heel dat Verbeek en gewoon oren journalisten wel wat erom heen, denk ik. Ik vind het juist heel goed dat ze juist haar bewegen op het merk van verschillende soorten trainers. Dus inderdaad, nou ja, was het ook correct zuidest. Het is een eentje die al wat meer ervaring had, eentje nauwelijks ervaring, en die helemaal geen ervaring had. Dus je hebt Kees van Wonderen had ik Saatje Ferry de Haan nou, maar trainers praten. En zorg wat er is. En zorg wat bij hem leidt. Maar of de trainer ik bij hem leidt. Ja, ik vind het juist heel goed dat ze maar meerdere trainers daarover praten. Maar in april net een beetje te let hoor. Dit kon je toch voor de crisis ook wel weten. Welke kan je opwollen met die club? Ja, dat zit misschien Maar wel. het gaat mij meer om de willekeur. Want ja, je zult toch wel een bepaalde profielschets hebben. Wat het nou als club uw vakker? En dan denk ik dat je een profielschets hebt met verschillende trainers bij passen. Maar deze trainers, die liek je totaal net op. Maar Jim bel je elke week maar Ferry de Haan. Je had die vraag toch steld? Ja. Maar ik heb goed nice. Oh, Nijwieken. Ferry de Nee, Haan. Nee. Als het nou nou. Ferry de Haan om deze tafel. dat meer staat. Ja, Nou, en de vorige keer dat wij een Jereveen gast hier hebben ze op die dij nice bracht. zeker. Toen hebben wij Verwonderen. toen het verwonderen. Of ja, het yes zijn. Ik neem Auski van Ander. Het die Jereveen. je bekendmaken. Nou, na je week maatje wij in de sportcast, of wij, Ferry de Haan, Ferry de Haan. in de Ferry de Haan. sportcast. Even samen. Ferry de Haan. Als je hier volgende week assist, dan makken ze naar je trainer of wat oors bekend. Ik ken het toch net zo lekker als Geert, hè? Nee, zeker niet. Nee. Maar ik denk wat wel is dat de beste Ferry trainer die onder de of de leukste, of de beste trainer, of de mooiste interviews met een trainer? Bij welke trainer wie Ik dat? ben een heel soort Voor vragen. de Haan. Foppe de Haan? Ja, met afstand. Ja. De leukste.
Nee, Foppen nam mij serieus als interviewer. Een heel grote Dat trainers gebeurt gaan net zo vaak. Ja, nee, bij mij zeker net. Nee, maar de heel grote trainers hebben hun standaard verhaaltje. En de shows gewoon dat ze door die hinder Ja. Hinder heeft dus een goed terug met zichzelf weten. Fappen luisteren. Ja. Die luisteren echt naar die vragen. Gert-Jan, wie altijd ingewikkeld? Nou, hoor even wel leuk. Maar ik heb weer al moeilijk. Ja, vond ik. Ik vond het Nee, maar ik ben echt ook moeilijk. maar dus dat botst al. Ja, we kunnen geen ruzie, hè, maar dat we altijd. En dan zit ik weer. Ik denk, ja, jongen, wat wordt nou eigenlijk? Ja, Dus ik dat hier was- in het begin, hè, toen ik een stuk jonger natuurlijk, hier ik altijd heel soort problemen mee, Gert-Jan. Ja, ik hoor je. Maar juster hebben we gewoon de hele wedstrijd nooit om Ja. zitten. En dat is Nee, maar- hartstikke gezellig. Ja. Dan komt hij gewoon, het gek weer wil gewoon horen van het interview met Claire. Weet je wel? Dus in de interviews wie die altijd ingewikkeld. Net mij ik bedoel, mij ik wil nu dagen gehad. Maar ik verfoppen de Haan echt nog steeds met, ik ga een heel soort interviews die met trainers. Met afstand, die mogen echt in detail voor. Ik heb een stukje tactiek erin lezen. Heb je eerlijk en ja, fantastisch. Echt Hartstikke alleen nog maar vol op mij maken die periode, om net bij Heerenveen. nou ja, Verbeek. Gert-Jan Verbeek nog even. Ja, klopt het. Ja. Volle. Nee. Maar ik kan programmateur-trainers wel interviewd. Maar dat is een heel sfeer geweest. Wel. Ja, Dus, maar van die drie trainers, waar zou dan het makkelijkste wezen? Stijn, Rick Kruijs of Van Persie? Om te interviewen. Wat zou het makkelijkste wezen? Maar waar zou ze de leukste interviews aan? Ik denk van Persie. Dat denk ik ook. Maar Van Persie, ja? Ja. Als journalist en gewoon als persoon, en even los van wat goed is voor de club is, hoop ik, of wat betreft die traiennamen, hoop ik toch wel het meest op Van Persie. Nee, maar gewoon op basis van zijn voetbalverliezen. Ja, en de namen. En ja, als wij op uw website schreeuwen Van Persie dubbele punt, ja, zo dit en dat, had toch wat meer indruk dan Kruis dubbele punt. Dus dat scoort natuurlijk wat beter. Maar ik denk dat het een interessante persoonlijkheid is. Ik denk dat het wel best wel eens leuke interviews opsmieten kind. Ja, maar Marie Stijn misschien ook wel, toch? Ja, dat weet ik net wat minder, denk ik. En Kruis kind qua interviews wel wat saai te wijzen. Die had ik van ESPN-collega's. Maar als voor de interviews was misschien dan wel die ideale Ja. kandidaat, dan was het Alex Pastoor. Ja, ik denk dat als Pastoor je trainer wordt, dan ben je nooit aan ruzie maken. Ik? Ja, doe ja. Ja. Nee. Ik echt. Ja. Ja, want Ja, jongen, wij kennen als de Blommen, Pastoor en ik. Ja, natuurlijk. Ik heb Pastoor nog wel meemaken. ja, ik. Maar als speler. Nee, Bij Heerenveen. Ik heb hem net eens een keer bellen, want we hadden hem een keer Kan eerder. wel Toen zit hij kan in wel eerste bellen, week. Toen had hij gewoon in Kan bellen wel. in de sportcast. Ja, nee, precies. Toen hebben we hem wel een paar keer gehoord. Maar ik heb hem al weer geappt daarna. En hij zei ik van, ach jongen, je bent een echte journalist. Ik zei, wat dan? Je hebt geen idee wat het trainingsvak inhoudt. Blijkbaar hier het heel drok. Dus hij zei, hij woont net onder de telefoon. Maar misschien, ik zei, nou, dan zie ik je volgend jaar. Maar toen kreeg ik geen reactie meer. Nou ja, goed. Dan Denzel Hall, dus van, die had zijn laatste minuut spelen, hè? Komt Ja. net meer in actie van Heerenveen. Ja, dat was zelf Kees, dus die gaat natuurlijk spelen nu Denzel Hall. Ja. Dus misschien beter zelf uit lezen. Ja, maar ja, goed. Ja, ik ben nou een keer, dat is de rolverdeling. Ik ben de presentator en dan mag ik vragen stellen. Stel onder ons mensen even een aan vraag tafel. van Arjen, dan kan hij die beantwoorden. Hey Arjen, Denzel Hall, hè? Ja? Ik denk, speelt hij nog een wedstrijd dit? Geen minuut meer. Nee? Nee, Kees van Wonderen is zeer ontevreden over Denzel Hall. En dat contract, dat rit nog Ja. op de simmer van 2020. Oei. Ze hadden hem echt even een halt daarop. Bureau Halt. Het is Bureau Halt. Nee, maar van Denzel Hall, die kinderen dus echt helemaal geen enkele En pepernoot Denzel van. de Vries. Nee, en daar hebben ze dus 4 ton van betellen. Het een 4-jarig contract, dus dat rit nog terug onder de simmer van 2020. En van Wonderen het zo, ja, ik ben zeer ontevreden. Wij als technische staf ben zeer ontevreden ook over het feit hoe hij hem opstelt. Want hij wil gewoon hele leergierige spelers hebben. Spelers die het elke dag graag beter willen willen. En die indruk jouwt Denzel Hall totaal net. Dus wij vregen het is net de eerste keer dat hij net bij de wedstrijdselectie ziet in Heracles. Daarvoor ik al een paar keer. En toen vregen we van, ja, komt hij dan nog wel weer? Waarom bij de wedstrijdselectie? Nou, dat gaat niet gebeuren. Dus Denzel, als je het nog niet weet, je zit de komende weken niet bij de wedstrijdselectie van SC Heerenveen. Wij van de podcast binnen het Wolding is maar die beslissing. Zeker. Oké. Trouwens, is je mek wat opvallen om Kees van Wonderen? Nou, vertel dat ook maar. Ja? Nou, laat hem het maar vertellen. Kees, kom er maar in. Kwam laatst iemand tegen op straat. Dat vond ik wel leuk. Die sprak me aan. Hij zegt, mooi hoe je het allemaal netjes verwoordt, hoe je het analyseert. Maar je moet iets meer lachen, je moet iets meer ontspannen. Je bent soms te serieus. En dat vertelde ik tegen mijn vrouw en mijn dochter. En die begonnen te lachen. En die knikten van, ja pa, je bent soms iets te serieus. Dus ik moet iets meer lachen. Dus dan krijg je de komende week een zeer blije Kees van Wonderen voor de camera. Ja, Ja, doe net, want dan nee. heeft hij les interview al hoor. Door volgende week speel ik nog gewoon mijn ferry. En dan ga ik op 3 weken, 3,5 weken naar Amerika. Dus ik had zin op zijn van, ik zie je niet meer of je moet de play-offs halen. Toen zei hij,
Dan halen we die play-offs. Oh ja, echt? Ja. Nou ja, want ik zag even naar het programma. Ik had het je stien. Heerenveen nog je PSV, Almere, Vitesse en Sparta. En laten we dan maar gelijk zien naar Sparta, want dat is dan de meest geduchte concurrent. Volendam, PSV, Utrecht en Heerenveen. Nou ja, die laatste maar ze dus Jim Koor. En dan Heerenveen dus PSV, Almere, Vitesse. Nou, Almere, Ut, Vitesse, thuis. ja. En dan zij Volendam, PSV en Utrecht. Ik denk dat Heerenveen een iets makkelijker programma heeft. Ja, dat had ik wel. Maar alleen nog, ja, wat ik zei, als ze de winnen, zwarte Utrecht Volendam, volgens mij. Ja. Maar als ze die winnen en Heerenveen wint net van PSV game vanuit, ja, dan is het al wel 100 punten, maar nog 4 wedstrijden, 3 wedstrijden. Dus eigenlijk, zeg het maar Roelof, We zijn de play-offs net. het zou kunnen. Maar Het zou ik net Nou, kunnen. sterker nog, ik heb op uw website lezen dat Roelof beweert dat de vakantie naar Ibiza al boekt is voor die spelers. Dat is ik zei ja. Dus Ja. we hebben het je roer. Dat is wel heel stellig. nou, ik vind, als Jos hoeveel energie ze in die wedstrijd steken, eigenlijk eerlijk zijn ze in Heracles ik weer, dan lukt het meer in dat ze er zelf in ieder geval nog in leeuwen. Dus vandaar opmerk ik dat ik denk dat ze al Ibiza al geboekt hebben. Oké, nou goed. Ik ga hier nog wel kaartjes lezen van Heerenveen en PSV. Ja, die kun je winnen, Willem. Zo, Ja. de kampioen in actie zijn. De kampioen in actie zijn. En Hussein Ali. Nee, Brouw is weer om. Ja. Nou, dat is jammer. Maar goed, de prijsvraag, die doet Sto, hè? Oh, ik denk misschien Nood Willem Of als Willem, vervanger van Geert. Natuurlijk, als waardig vervanger van Geert van Dam. Zo Sto de prijsvraag van willen. Ja, nou best jongens. En de prijsvraag gaat natuurlijk ook de meest ervaren spectaculaire speler van SC Heerenveen. Denzel Hall. Hoe vaak stiet Denzel Hall dit seizoen in de basis? En dan mede naar sport@omroepfriesland.nl. Waar weet, pakt Heerenveen toch nog een puntje in PSV. Het zou zomaar eens kennen. Het zijn alle verwachtingen zien. Daar hebben wij 2 kaartjes voor. Ginter Hinne. Al even een vraag beantwoord je. sport@omroepfriesland.nl. En de vraag is... Hoe vaak stie je Denzel Hall in de basis bij Heerenveen? Dat is hem. Adres er even bij, hè? Ja, ik al in. Oh, top. sport@omroepfriesland.nl. Telefoonnummer net. Nee, hè? Nee, Arjen belt het nooit. Misschien ken je Geert van de Costa Brava of Costa del Sol of welke veel Costa die zit toch even vrij om voortaan die prijsvraag in Nee, te ik trekken. vond dat Willem het Oh. heel goed deed. Keurig, jongen. Lans Lamboy, die we deze week gepresenteerd. Ja. Als de nieuwe technisch directeur. Dat Technisch manager? manager, ja, dat zal of tieners of waas die weer verwacht ik. In principe rint Joert Manje zijn contract bij RKC wordt ontboen. Cambuur wil dat Joert net bekend maakt, want die spelen natuurlijk een wedstrijd in Jong Ajax, dus dat zal morgen of overmorgen worden. Ja, maar uit zeer betrouwbare bron, en dat wist, de laatste tijd, ben ik al Oh, ja, behoorlijk Oh, geïnformeerd. zo. Ja, Ja. hij is al begonnen, Lars Lamboy. Ja, op de Eftergroen. Want zijn baan met RKC wie om de ene voor een nu verreden net heel goed meer. Dus er mocht absoluut niks naar boeten komen ja, dat hij al dwanden wie. Nou, dus wel. Oranje weekend had hij mij een delegatie van Cambuur in Manchester West op bezoek bij Manchester City. Oh, scouten. De Zo. Teren viert mij meestal uit de jeugdopleiding van City. Ze hebben een wedstrijd der Sjoen van de jeugdploeg. En de hoofdscouting, daar komt de hoofdscouting, Ruben de Jong, wie ik mooi. Ja, die wie ik mij. Dus ja, hij is al ondergang. En Lamboy had dus goede contacten, want ooit komen ze net samen bij Manchester City binnen. Moest hij die tickets dan zelf betalen naar Manchester? Want, Nee, daar hield hij geen geld meer voor. Want ja, hij moest nog een afkoopsom betalen ja, natuurlijk. en Gewoon, Safvolle echt. verdienen die net, hè, weten we nou. En bij die presentatie, werd als je het salaris ik bekend maken? Ik denk dat Cambuur dat net dwars Nee? wil. Oké. Misschien wat we Arjen sturen, want die is wel van de salarissen, de financiële Zeker. vragen. Ja, Dus, ik denk wel dat hij er op fruit in is, toch? dat hoop ik al voor Ik hem, denk keer 2. dat hoop ik. Ja. Nou, hopen ze dat? Van waar hopen ze voor, dat? voor hem. Ja, voor hem. Ja. Ja, ja. Maar van dat Cambuur dus nou naar Manchester City tagiert. Om te scouten. Nou ja, Is net dat- per se scouten, maar gewoon ja, netwerken. En Maar goede Manchester City, baan we hebben toen de opbouwen. allerbeste ploeg van Europa haast, hè? Ja? En- Maar op een gegeven moment, toen je zisse, ja, wist wel, Haaland had net scoort in Real Madrid verliezen weekend. Dat lukte maar net in Real Madrid. Kom maar even ervaring. Betalen de overdenkingen. Ulrikes of Haaland? Nee, maar ja, nee, maar ik de zou zeggen- City Group is een hele grote organisatie. Maar al die clubs toch heel Europa, over de hele wereld heen. Van Melbourne tot Cuba Girona. loopt, weet ik veel. Girona, ja. En België ik nog een club. Dus ja, daar willen al die spelers willen overal stalt. Ik bedoel, Shea Facey speelde ooit ik bij Heerenveen. Albert Nou, Roesnak, Roes- Bikici. Ja, Zo hebben we Roesnak meer wie natuurlijk een hele voorbeelden. goeie. En toen zeiden ze van, ja, want er is daar een hele list. En volgens mij wie Albert Roesnak wie de nummer 100 of zo op die list bij Manchester City. En nou, dat weer natuurlijk een schot in de roos. En toen kwam het hier daarna kwam die Betici en dat wie de nummer 60. En toen dachten we al, ja, die is nog beter als Roesnak. Ah, dat wie dat zo. Nee, dat voelde al. En die hier toen ik nog het probleem. Dus die had helemaal niks Shanley te kennen, die oud. Maar ja, dat je daarheen gaan, peteren, vieren. Ja, ik snap dat wel.
Ja, ik zou zeggen, ze scout lekker in de KKD. Ja, ik zou wat breder zien, ja. Ik ben wel heel benieuwd, ja, want Manchester City, het is wel een hele machtige club, ja, wat dat belangrijk is. Het is een beetje engig, hè? Wat Weet je wat? Het is een beetje engig eigenlijk, hè? Ja, al die, ja, ik vind al die wel, clubs op Cape, een soort van ja, monopolie, Meer van dat soort grudde bedruwen momenteel, want dat haast niks meer met clubs te maken. Dat ben ik gewoon bedruwen. Hoor. Er zitten een paar rieke jongens boven. Ja, maar goed, Ik vind dat in geen uw goede eigen... ontwikkeling eerlijk zijn. Maar goed, als ik de broek van mij kies, ja. Ja, dat is het hoor. Ja. Maar in uw eigen KKD, er zit er genoeg talent, toch? Of niet? Ja, maar het is net zo dat Cambuur even wat spelers in de KKD makkelijk pakt, hè? Ik bedoel, daar ben de financiën net voor. Ja, Nee, en bij die Manchester City gaat het om hier constructies uiteraard. Tuurlijk, ja. Dan meid je in principe, meid je spelers beter. Maar ja, je kan ook altijd wat afpraten. Stel dat een speler daarna toch verkocht wordt. Jereveen heeft het natuurlijk gekregen om je te dienen. Dat Cambuur dan mij profiteert. Dat kun je wel afpraten. Ja. Zo en Cambuur kan de beste speler van Top Os misschien, Helly. Maar dan houdt het ook wel een beetje op, hè? Dat niveau daarboven. Levi Smans is al onheilbaar voor Cambuur. kansloos. Ja. Die gaat naar de Eredivisie. En ze binnen nog volle meer spelers. Ja. We hadden vorige week al Meerveld, Ultziek. Ja, leuk en aardig. Maar dat zijn spelers die onheilbaar binnen voor Cambuur. Ja, die Levi Smans, die is nou wel echt, dat hebben we verleden week natuurlijk al zijn. Maar dat is wel echt serieus, hè? Jereveen, die baalde ik dat die naam een beetje uitlekte. Maar van, ja, Ik ben wel benieuwd. Ook kwamen ze met Kersten, ook kwamen ze met Smans. Maar waar komen we uit? ja, Ja, ik doe het met Willem. Nou, Nou ja, haarscout van Jereveen. De haatscout. Ja. Nou ja, er komt natuurlijk, wat echt boppen de merk hing, dat is natuurlijk die nieuwe trainer. Ja. En de Ja, technisch ja, manager hing het ik nog boven de merk. Ja. hey, en Dero Sputsen, ik heb bellen mij de toekomstige haatjeugdopleiding voor Jereveen. Nou, Maar vertel Bolte. eens. Ja, Boort Talsma. Boortentas Ja, van jongen. Want wij maatje dan altijd, hè, wij maken altijd 12 verhalen in de oren in hij aan wedstrijd. Ik dacht, een Fries in de jeugdopleiding van Ajax. Dat is een leuk verhaal. Want het is jonge Ajax Cambuur. Want het is jonge Ajax Cambuur. Alleen nog Boorten die won net. Want die had hartstikke druk en die won nog net echt in de publiciteit. Nou, lekker Boorten, goed gewerkt. Maar als hij schijnlijk bij Jereveen begonnen is, dan stiert hij daar voor Iepen. Dus ik kan zijn dat Jim dan hem wel eens een belly stelt. Nou, dat Dus ik zitten we heb net. Vinden we dat wel leuk Ik nog? heb het paard voor Jim al een beetje waarmaken. Jeugdopleiding Boorten, had hij nou al sap begint? Het is Heb je daar een beetje moeite mee? Hoe is mijn Nina Nijstad eigenlijk? Nijstad. De Nina oranje, Nijstad, de Nijstad. Ja, Nina kerstvers. Nijstad. We zien een tendens, hè? Ja, nou ja, goed. Nina Nijstad, ik ken haar nou net zo heel goed. Maar ik ken haar zusje die voetballen met mijn dochter. Even duidelijk, waar Ja. is Nina Nijstad? Ja. Nina Nijstad is de laatste Frieske vrouw die die zo goed voetbalt, nou bij PSV, dat ze bij Oranje zit. Dus ze heeft haar debuut nog net maken, maar ze zit nou wel bij de Oranje selectie. Dus hartstikke mooi. Dus ik heb vregen van, zullen we dan misschien een interviewtje dwang in? En komst ook misschien nog, want komend weekend is het PSV Jereveen. Komst ook echt nog weer in Ljouwert? Of moeten we dan naar Eindhoven voor een training? Of kunnen we dan naar die wedstrijd daar? En wat mooien we dan? Want we hebben de jochten natuurlijk net. Die jochten bij ESPN. Dus ja, wat is er al hier mogelijk? Weer zo'n telefoongesprekje. Nou, naam net op. Dan een appje. Maar toen was ik al troffen bezig, toch haar eigen manager. Esmee. Nog Esmee. wat? Esmee. Dus ik heb Esmee appt. Nou, dan ging er altijd een paar dagen doorheen. Toen vreten Joen om 20 uur over kreeg ik een appje weer waarom van Esmee. Dat ze hartstikke leuk dat wij dat doen. Maar wat we dan krijgen doen, nou, dan heb ik haar weer appt. En sindsdien is het contact verbroken met Esmee. Dus ja, ik hoop dat het nog slagt, maar Nina Nijstad. Vaar komend weekend. Want komend weekend is dus de ontzettende kraker PSV Heerenveen. En oors doen we helemaal niks om vrouwensvoetbal. Dat ken ik, hè? Om Nee, op maar het Friesland en Vrouwensvoetbal, Ja. dat is net een hele gelukkige combinatie Kalma, dit Martini, seizoen. Hoekstra, Schrieder, Spitsen, Kirsten Kasperij. We hebben er al je moeite mee om ze vader uw Ja, microfoon te Het krijgen. probleem is, vaak die speelsters die willen zelf Ja, wel, maar dat klopt. het laag daaromheen, die houdt Ja. het in. Ja, dat wie vroeger denk ik toch oors. Ja, de oude lullenverhaal dit, maar... Ja, dan vertel nog Ja, even maar- een oude lullen van. Want ook best de waardig opvolger van Geert van Tuin. Ja, nee, Die maar zit vol met oude lullen verhalen. het kost in principe volle meer. Ik bedoel, dat wie al op het trainingskamp. Ik wil mij wist naar Jereveen in Malta. Dat kost alles weer iedereen in interview. En in Malta, dan gaat het Malta. Het wie altijd feestelijk, hè? Zeg maar Riemer erbij. Ja. Nee, het wie een stuk makkelijker. De eerste keer schrok wij eens dit bij Champions League. Hadden we toen die. Had ik in van een wedstrijd ik van die. Welke? Het is in Lyon. En dat wie ook een van de eerste wedstrijden dat we echt dachten van jeetje, we maaien niks. Weet je wel. Ik ben er Toen wel- is Geert oppakt, hè? Ja, Ja, toen is Geert oppakt. Wist je dat nog? Ja? ik weet het verhaal net meer precies, maar Maar ja, dat wie mij koos, ik heb nog een oorverslagje, of misschien wel met die. Dat, nee, ik heb mijn coach die in. Dus, Oké, maar goed, maar Geert die had een kaart oerjoen on een oor. En dat was zijn eigen perskaart. En dat was toen toch de Franse politie. En die de marechaussee. En die kwamen gelijk aan. En huppakee, en daar werd hij in de kraag gepakt. Hey, Geert van Tuin. ja. Geert Hooligan. Geert van Geert- Thee, hè?
Geert van Thee. Ja. Zij is hier bekend op kantoor bij de ankertjes. Vies de IKEA-box ik denigrerend? Nee, ja. Oh. Hoe is het een Ikea-box, hè? Ja. Ja. Nee, ik herinner haast om de Del bij het stadion. Ik vind het een prachtig mooi gebouw. Ja, Ja, oké, dat ik is zit wel niet op anders. één lijn met u, meneer De Vries. Nee. Oh, nou, dat wie de vraag net. Maar Nee, maar, snap het wel net. Geert snapt het ik al net. ga gewoon door. Nee, maar doe praat wel eens wat vaker onbegrijpelijk. Dat is heel erg. Dat Hey, leeft hij, denk ik. Kom maar wel. Vies de opmerking denigrerend? Dat is Nee, wordt maar stadion, steeds dat wat maakt me worst. niks uit. Ik bedoel, in deze, Oké. iedereen wordt beledigd zien worden in de media. Dus dan is deze nog redelijk fatsoenlijk. Ja. Ik ben het net met die eens. Albert van Linden ziet van week hier op die stoel, hè? Ja, die moest ik al even een bakzeilen in de machine. Bist ook zo'n racist? Zag ik mezelf net? Nee. Man, ik vind nou, De best, toch? ik word er een beetje warrig van. Ja. Ter zake, Matt Jereveen vaker scout in de KKD? Ja, dat had Ferry de Haan ik wel zijn. Dat hij de beste spelers uit de KKD, maar eigenlijk zo volle mogelijk naar Jervin had hij zijn. Zat het vroeger ook die in, maar Huntelaar, Ja. Juri Rozen, Ja, dus wat dat betreft is het wel logisch. Oei, dat ze dan Yildirim. bij Sal, Levi, Smans. Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy natuurlijk. Ja, die heb ik nog wel voor een microfoon gewoon destijds. Die kwam van Den Bosch. Leuring. Ja. Is dat nog een leuke anekdote? Ruud van Nistelrooy? Ja. Nee, net een concreet. Nee, ik ga er nooit mee maken. Maar ja, Ruud wie in wezen maar relatief kwart west natuurlijk. Hè. En hier. Ja, toen wie ik alweer voort. Dus, wat een voetballer. Maar goed, KKD, daar ben ik wel mee niet eens. Ja. Ja, Ik denk vind dat jij Rutte veel meer wel- mogelijkheden ja. had als Cambuur bijvoorbeeld. Ja. Nou, nog wel. Ja, nou nog wel, ja. Ja. Maar Bonne Bekkema of Ruud van Nistelrooy? Bonne Bekkema. Joen, dan speelt het dus Cambuur. Ja, ik zit al te zien. We moeten een beetje tempo maken. Ik mat ze die kant op. Ja, het is een jong Ajax. Ik denk je zo in. Maar ook, ja, net de betier erin zoek ze. Nou, Nou, komt er net in. Ja, dat denk ik al. Ja, dat ben je de les niet wel geleerd hebben van ja, Geert van Toen. ja, maar het Geert van Toen effect treedt ik hier weer op. Want nou ja, Geert had al een man regelmatig gezien klaagzang dien over de ontvangst bij belofte teams. Jong Ajax wie erbij wil het dieptepunt is zien eigen dat je het 10 minuten voor zo'n in de stream Rijn Boeten stint te wachten voor de hikken en je komt er net in, want het is nog in zo'n horen. Maar ik heb me accrediteerd en ik kreeg dan mijn vernuivering heel vlug een mailtje. Waarom? Beste Andor, je bent welkom vanaf 6:30. 6:30. En die wedstrijd begint Om om 8 uur. Dus oorloeren van tevoren best wel Van welkom. tevoren ben ik Oh, welkom. zo. Dus ja, ik in Amsterdam luisteren ze de sportcast en werden de gebeden van de heer Van Toen dit is toch verhoord. Dit En- komt het op boten. Ja, dat zou ik kennen, ja. Want Jan Sierksma het bij AZ regelen dat de ontvangst top is. Boorten het dit misschien wel bij Ajax Ik regelen. vind het mooi hoe wij het uitspreken. Boten. Boorten. Het is dat is gewoon boten. boten. Nee, Rick, Talsma. was je de boten van. Boorten. Boten, Ja. Talsma. Boorten tastbaar. Maar goed, ja, en daar kwam ze natuurlijk altijd bij Harkemasse Boys. Ja. Daar wie de ontvangst natuurlijk echt altijd zeer hartelijk. Ja, nou, en dan kreeg ik gewoon de mazzel dat ik die hele opmaat van de Harkemasse Boys, van de tweede klasse naar de H-klasse mij maken. Ik zie ik bij alle wedstrijden. En Broodse Biast. nee, gehaktbal. Oh, hakbal. En dat hebben we vrij lang. Want op een gegeven moment kwamen in de bestuurskamer er nog 2 mensen die een gehaktbal kregen horen. En dat wie de skiertuchter en ik. Ja, serieus. Ja. Nee, ik heb mijn eigen stoeltje zelfs voor de tribune op een gegeven moment. Of mijn eigen stoel, maar die zetten ze altijd van mijn kleren. En dat er dan een trainer kwam van de Chimpartij en die pakte dan die stoel erbij. En dan kwam er altijd in, hé jongen, die stoel is van Willem. Weet je wel. Nee, boek hem Alsof als ze je- dat wisten, weet je wel. Ja. Op een gegeven moment kwam ik vaker harken van zijn boys. Die stoel zie je er nog altijd in. Dan kon ik er zitten. En ik kreeg er dan inderdaad in de rust. Zoals toch zoals het broodje was altijd in. Maar op een gegeven moment hadden ze die fot. Ja, want Wat broodje? ja, de broodje is voor mij ook wel beter. Maar dat stoltje, dat ziet het heel mooi tussen dat wat duck-out zien Ja. van de tribune. Ja. Maar dus op een gegeven moment zei Jan Flap, je zit bij me op schoot. En een paar weken later wie die stoel valt. Ja. Dus Jan, bedankt. Ja. Jongen. Maar goed, Maar jong dan ben Ajax. ik, kijk even wat beelden van die jongetjes zo'n jorig. Het wie nou bijna Jan Flap die de fout ingang. Ben je van de beslissende doelpunten overigens. Dus bedankt Jan. Die als Ja, speler. bedankt Jan. Ja. Namens de ONS. Toen op trein maaien. Ja, zo'n jorig. De kampioenswedstrijd. En dankzij een fout van Jan Flap kregen ze een penalty. En toen kwamen ze op 3-1. Dat was eigenlijk beslissend. Ja. Dus dat kan Jan Flap mij wel even oorrekenen. Als trainer van ONS toen. Of? Nee, als speler. Spelers. Ja, jongen, ik ben Zo'n ook jongen zo. toch? Nee, ik dacht eerst ik als speler. Maar, De luisterde ik net altijd. nee, maar Nee, goed, hè? nee, heb je nee. toch heel gauw blesseerd? Spelen die toen wel vreemd? Dus dan lust dus net en dan komt het heel dreig uit te winnen. Goed. Daarom zit je eigenlijk om deze tafel. Dat was het door jong Ajax. Ja, Ja, oké. Jong Ajax. Ja. Henk de Jong, het zelf zo. Hij vindt eigenlijk net zo volle on, hè, om te voetballen in die belofte overtal. Ja, ik denk dat ik hier niet in is die het mooi vindt om zijn belofte altijd al te spelen. Heel al uit. Ja, je maakt er vaak een manje te doen. Er zit geen hasses op het sportcomplex. Een paar 100 man. Dus ja, het had al in het z'n volle. En daar komt natuurlijk dit seizoen nog bij. Dat Cambuur het echt ongelooflijk min doet in die belofte teams. Ze verliezen alles.
Uitzien, de thuiswedstrijd in Jong Ajax. 6 van de zo'n wedstrijd in beloften waren dit seizoen verlen. Uit zijn die thuiswedstrijd, maar goed, toen spelen Jong Ajax, dat wie toen een soort jong Ajax. Dat wien al die jonkjes van 16 zoontje hier. Dat verwacht ik net. Dan zullen de wissels van het eerste wel Maar ik ontsluiten. heb even zien, dat is die Fitz Jim. Die speelt het dan. Maar hij van die Forbes. Forbes van Manchester City. Hij Mika iets God van speelt het vaak. 60 En maar god, die moest eerst minuten de voetballen, Ja. omdat Linson natuurlijk uitvoel. Dan wie, Julian Rijkhoff. Rijkhoff. Die ze waarom Hella van Dortmund. Gooier, die de laatste weken wel vaak mij doet. wat ik vaak ingooien. Maar Ja. weet je wat ik vind het wel een beetje van Henk. Ik vind er niks aan. Hè, zou hij dan? Dat betekent Nou, Henk het dat nou net zijn. Arjen vreegt het mij daarna. Maar het is gewoon een algehele opinie. Ja. Maar ja, maar misschien kunnen we beter gewoon Henk zelf even ontwit letten. Want dan kun je erop reageren. Praten? Ja. Nee, dat doen we even net. Nou, Van wat Ja, maar dan kun je nou dus een weekend. verhaal vertellen wat misschien achter Helle is, omdat ze nog net wist wat hij Precies. gezien En heeft. Bob dat bepaalt Roelof dat net. Als Tooshuis instarten, dan starten we die boel. Komt hij bij Henkie? Ja, het is gewoon, we gaan moeite met hele snelle, behendige ploegjes. Ploegen. Ik ben geen ploegjes met ploegen. Ik ben goede ploegen. Ja, daar hebben we toch lastig mee. En, ja, of we nou voor de druk zetten of we komen terug, dat is best lastig. Alleen nog, ja, mooi weer Nikons. En daar geven we voor, dus we shot wel. Forbes, Fitz, Jim, Rijkhoff, de just het wel. Ja, die zullen wel mij spelen, maar die jongens zijn die leeftijd ik dat ze mij, toch? Dus ja, wat moet ik daar dan voor zeggen? Hè? Net zeuren, zei het altijd dan, toch? Nee, net zeuren. Je net zeuren nur, had ik trainer weer van dat weet ik nooit, maar van Ajax of PSV, dan die ik die jongens ook in die jongteams. Had die weekend spelen en die Maya Menji spelen zetten en zij Maya Menji spelen, ja, dan zet ik die er ook in. Ja, hij had natuurlijk ook trainer geweest bij Harkema's Boys. Hij stond nog mij makken. Nee, toen kwam ik er al net meer. Of de kamer net meer, maar net meer als verslag. Ja, ik kan met Henk, ga ik hem troffen natuurlijk. We kennen elkaar in dat opzicht wel goed. Maar als echte pure coach, nee. Maar dat wie echt een hele mooie periode bij Harkema's Boys natuurlijk. Hè? Mooi. Met Oebeles Kokker, Martijn Barto, dat soort kanapen. ja, daar heb ik in mijn periode weer kijk nog voor. Met Ja. Klaus Rosenburg als trainer. En Bolle Bekkema. Dit weer nog weer. Die zit er ook, dat krijg ik weer voor eigenlijk. Oké. Dus, Klaus Rosenburg en daarna, ja, later kwam pas de grote naam. Met Korbach had er nog omrond. Ja, Pieter Bijl. Pieter Bijl, ja, dat weet ik wel een bijzonder verhaal. Zeker gaan natuurlijk ook meemaken dat het hele elftal opstapte bij Harkema's Boys. Dus uniek. Maar zeker op dat niveau. Het hele elftal zei, bekijken het maar, we gaan ervoor. Toen in zijn crisiscentrum in Drachten, toen moesten ze binnen per week een heel elftal bij elkaar keepje eigenlijk. Want dat was natuurlijk al wat semi-professioneel. En Pieter Bijl was toen binnenhellen. Even hoe pers en media en clubs sprutsen. Ik heb contact met het bestuur. Ik zei, ik moet de nieuwe trainer al even de microfoon hebben. Dan zei hoe laat we hem haar? En toen hadden ze het teken van het contract. Hadden ze in samenspraak met mij niet van hoe laat ben je na 2 uur? Nou, kan Pieter Bijl je dan zijn hand ik wel even bijzetten. Ik kan het alleen bijwijzen. Toen hadden ze Pieter Bijl bellen. Als je die jongen van de omroep komt, pat je 2 uur wijzen in de kantine. En toen week erbij. Toen hadden ze gewoon bij afgestemd. En dan hier ik hem een uur of jou, hier ik hem live in het sturen. Ja, machtig. Dat komt mooi, gewoon. hoor. Ja, is toch en het was fantastisch? semi-professioneel, maar er waren natuurlijk net betellen. Steeds van mijn knipeeg. Maar al die spelers die kregen gewoon of een keuken of een badkamer. Ja, of inderdaad een baan ik vaak nog wel. Of wijnroomte wist wel, dus dat soort dingen. Maar wie de crisis nu heel Maar in Harkema ben ze al handig, toch? Ze hebben al een trekhaak. Ze hebben al je klussen. Zaten zit er op zijn drokste, hè? Dat weet je. Ja, maar ooit met Karken. Als je daar voetbal in wil en je zegt ik wil een keuken, dan is dat geen enkel probleem. Nee, kreeg. Nou, zie ik een mooi verhaal vertellen? Ja. Jelte Postma. Dat wie een beetje van mijn type, maar dat is een grote naam in de historie van de Harkema's Boys als trainer. En die stotterde ik een beetje. En Jelte Zo wie van, trainer. pas op hondenpoep en een systeem niet. Jelte die wie trainer en er wie een soort beslissingwedstrijd en het eerste elftal won een extra training waan door de week. Nou, die zei, dat wordt hem net zo die Jelte, want ik ben met mijn keuken aan. Dus dat kan het. Dat wil het. Ja, maar we willen trainer. We willen een extra trainer. Nee, dat kan het. Nou, en Tros zei op een gegeven moment, oké, dan geven we extra trainen. Op een 10 jaar, ik zeg maar wat. Wat gebeurt er? We hellen die bal op. Dus ze hellen Jelte van hoe serieus gebeurd. Ze rieden voort, komt er een busje van de orenkant, maar al die harde kieten. En die hebben die anders de hele keuken opgebouwd. Ja. Dat is echt serieus. De Jelte kwam jongens weer rond voor de training. En de wiede keuken. Ja. Mooi, nou, mag. dat is een mooi verhaal. Dat is echt wel, ja, misschien wel typerend voor het dorp Harkema. Ja, een of als beetje de voor de club, woorden, nee, de nee. club Harkema's Ja, Boys. de hele woorden bedoel. Maar wat Hey, als als is Cambuur- een belofte ja. teams? Als dan Henk de Jong nou zei van ik vind het niks om daar te spelen, als hij dat zou had, weet ik niet precies, maar nee, ik snap dat. En ik snap dan net dat al die clubs in de keukenkampioen-divisie net zeggen van, ja, we willen gewoon net klaar. Geen belofte teams meer. Waarom zeggen ze dat dan net? Iedereen kluit erover, maar ze pakken net terug. Ze zeggen net van we doen gewoon net meer. Nou, dat vind ik een beetje zwak. Oké.
Diplomatiek. Goed. Nou ja, wat mij hier op zitten. Ja, een club gaat er net oer. De KNVB gaat Ja, er oer. natuurlijk gaat de club daarover. Nee, maar als Is dit Cambuur altijd verliest, dom als praat? Cambuur verliest, is het dan oer? Wat de play-offs zo belangrijk. Ja, maar denk je het eigenlijk nog om, toch? Ja, nou ja, ze staan op jouw punten achter op MVV. Zo'n het programma is het dan wel clear, ja. Dat Het kan zoeken nog natuurlijk nog. maar... Voor net kinderen. Nou, het zoek ik net. Kennen. Ja. Ik neig Maar- meer naar dat het net met Maar ik heb het idee, Henk krijgt het net onder de praat. Nee, en Ulte kreeg dat ik net en Henk krijgt dat nou ook net. Nee, Nee. Dus de bier is hem er toch, komende simmer. dat is eigenlijk de eindconclusie. Dat is een nodige conclusie, ja. En daarom is Lars Lamboy, Noten maar Ruben de Jong op het vliegtuig gestapt, Vretenjoen, naar Manchester City, om te zien of daar dan misschien nog wat talent rondhuppelt. Nou ja, ze binnen natuurlijk wel om te oriënteren. Ze binnen nog net zo 4 als dat Jereveen is, dat ze echt concreet importeren binnen mijn spelers. Daarvoor ja, hebben ze wel gewoon wachten tot Lamboy echt officieel begint. Henk de Jong die heeft in deze dagen een afspraak met Lamboy om te zitten. Dus ik verwacht je wel dat er de komende weken meer concreets komt. Maar ja, bij Cambuur moet ik al wachten. Want ja, wat gebeurt er met de selectie? Bloed van de water. Want in dat geval gaat dat ten koste van een hele hoop yield. Leon Ja, die willen ze Bergsma natuurlijk- zit die willen ze heeg in kwijt. Leon Bergsma zit heeg in de BM qua salaris. Willen ze kwijt. Hij koer Kwadlin nog naar Noorwegen. Er wie wat sprake van een oerstap nog. Die uiteindelijk net tro. Die was ze kwijt, want die verdienen het een hoop yield. Ja, als je al dat soort spelers voortgaan, ja, dan krijg je wel wat meer yield en dan binnen wel wat meer mogelijkheden. Maar ja, dat is op dit stuit nog net zo. Nee, en ik heb echt het idee, ze gokken echt op Milan Smit. De gokken ze Ja, echt nou ja, dat ze daar echt een riant bedrag voor krijgen. die, en dan denken ze ja. echt om 6-0. Maar ja, ik vrees je me of dat realistisch is. Ik denk het net. Ik denk dat als clubs hun zaken goed voor elkaar hadden, dat ze absoluut net een bedrag maar 6-0 voor Milan Smit deel tellen zullen. Maar ja, Cambuur was toch zeist. Zo hoop je er wel op, want dat yield dat kan voordelig weer naar het spelersbudget. Dus ja, daar hadden ze voor volgend seizoen weer wat doen. Ja, stel dat het Lamboy slaagt om Smit voor 6-0 te verkeerpjen. Nou, dan ben ik wel onder de indruk van zijn skills als technisch manager. Wanneer hebben we die Lamboy een keer hier aan tafel? Ja, ik ben al weekend met hem ontbellen en hij is wat traag. En, Maar het is nog geheim, hè, dat hij al ondergang weer. Ja, dat is net officieel bekend. Nee, dat is top secret. Ja, stop. Dat is top secret Ja. dat hij nou al dingen die net van Cambuur. Ja, RKC weet dat ik net. In Brabant weten ze dat net. Nee, dus nee. Maar goed, dat hij officieel beneemd is, dan zal hij Griff wel een keer ons willen buiten de komende week. Ja, Dus want ik heb liever Lars als Boorten. Toch, om deze tafel? Ja. Ja, Ik toch? vind de jeugdopleiding van Jereveen, daar is ik wel toch wel wat Er is zeker wat onderhoorn. Sterker nog, dat leidt behoorlijk op zijn kont. Ja, dus ik Ja. zoek de beste boord in, nou ja, laten we zeggen, in september of zo, het in per maand begonnen is. Ik zoek de beste hoe Of wat elke niet op vakantie is. Maar na je weekend dus hebben we eerst Ferry Daan. Ja. Ferry Daan. En die maakt het dus wat bekend. Ja, die maakt het de nieuwe trainer bekend. Ja, Zij is het, ja. spannend. Willem, even evalueren. Hoe voelt het hier? Ik ben noffelijk, maar ik lees meer lot in je hand, jongens. Je moet het zelf maar even Nee, doen. maar ik- van beide kanten ik maar een ben noffelijk. goed Ik had viel, hè? eigenlijk die spotcast mok, dus daar ben ik wel heel blij mee. Zij is Ja, het. die is binnen. Die krijg ik net weer om. Maar als ik dan straks de fjouw keer net naar binnen, want dan zit ik in Amerika, pakt hij dan meer rol oer? Nou ja, dan maken we dan even hoe Dat vergaat weet ik hier. net. Ik ga ik zijn in één keer maar even. Dat doen we nou toch? Dat doen we nou, ja. Ik Dus? denk dat ik hier niet in is die de rol van Roelof de Vries nemen wil. Nee, Nee, daar bedank ik voor. maar we binnen nog net, Kijk, jongens. ze positief hoe die wijs. Ik Want zeg, we hebben wel, nog- en nou krijgen we dit. Shit, even op, Arjen, ik ben naar Amsterdam. De Jouw overdenkingen. mag ik daar wijzen. De overdenkingen. Roelof, Paul of Hall. Nog een keer? Paul of Hall. Paul? Ja. Thomas. Thomas Paul of Graham Denzel Paul. Hall. Paul van Boekel. Dus, zeg Paul. het maar. Paul? Paul? Ja. Paul. Goed, Willem. Daar heeft natuurlijk een eigen muziekprogramma. Daar is de muziekkenner. Dat mogen we toch steeds, hè? Ja. Je moet er kiezen. De muziek van het woonskip. Of toch liever, jij denkt maar dat je alles mag van mij. Wat een slap overdenking. Of toch liever Slayer. Of zaterdagmiddags om jou vertreden. Dan is de sfeer. Stroomt weer vol. Oh, de sfeer is om te sneeën, De toch? spanning Daar komt is een ei. Oh, oké. sneeën. Er is maar één nummer 1, jongens. Dat is Anneke Dauma. Boonskip. Het woonskip. Ja. En de laatste is voor Ander. Ja of nee? Mooi, Willem, wat hij onbelangrijk nog een keer vaker komen. Ik mat naar Amsterdam, jongens. Ik mat voor. Nee, ho, ho, ho. Ja of ik nee? mag Ik mat voor. Durf ze weer niet uit te spreken. Nee? Ja. Ja, natuurlijk. Na je weekend dan ben we de werk goed. Nice. Roelof is het dan net. Ja, volgende week wel dus. Oh. En Ferry de Haan is rek.
En nou goed, hij maakt het dan bij u de nieuwe trainer bekend. Hartstikke bedankt, Willem. Leuk dat je er weer is. Is goed, jongen. Even leuk om te zijn, Bart. Ik ga er altijd even naar, als ik met de honden uit ben. En nog ga ik een mok ben en een mooi praatje. En dan kun je morgen lekker naar die zelf luisteren. Als met de honden. Ja, dat vind ik wel wat minder. Oké. Ik knip jezelf er wel uit. Oké, on naar je weekend. Dag.